met Simone Scheffer. Met het Frieske nijs van Tweede Kriesdij. Frieske restaurants vernemen niet van crisis. Voelenbron appartementencomplex Drachten. En topdagen voor illegale en legale stewarders. Dat Alex nooit waar bericht in het kwart van John Havinga. Morgen een droge dag met een afwisseling van bewolking en zinnen en een temperatuur van 9 of 10 graden. Wat minder wind, zwakt tot matig uit het zuid-noord-zuidwesten. Goeien en welkom bij Joet. De Frieske restaurants hebben amper last van de recessie. De meeste kriesdiners binnen heel vol boekt. En dat wielst van tevoren zijn waard dat de Nederlanders de restaurant maaien zoeken vanwege de crisis. De schrik ziet er ons goed in. Nevens de deskundigen zou de consument vanwege de crisis de kriesbenamen thuis vieren. En zo'n een soort tafeltjes in de restaurants leeg blijven. Maar neer is minder weer. De kriesbrunches en diners binnen haast alleer volboekt. De restaurants draaien zelfs beter als verlinier. Het is buitengewoon goed. Als wij kijken naar bijvoorbeeld vandaag hadden wij deze zaal nog wel 2 keer kunnen verkopen. Reserveringen lopen al ruim 3-4 weken. We merken niet van de recessie. Nee, het zou wel kunnen zijn dat de groepen iets kleiner worden, hè, vooral met de bruiloften. Maar als we naar de kerstdagen kijken, in de maand december zijn wij zeer uitermate tevreden. Horeca Friesland onderstreken de goede resultaten aan het eind van dit jaar. De consument liet het hem voor eerst niet om te loeken van de financiële crisis. Ik denk ook dat mensen een beetje recessiemoes zijn. Als we vragen aan de gasten van wat verwacht u van 2012, dan is het, ik weet het niet, maar nu moet het gewoon goed zijn, hoopvol. Wij houden van gezelligheid met ons hele gezin. En dan sta ik niet stil bij een crisis. Dan maar het wompje zit een kostje. Ja, zeer zeker. Maar ik een beetje aan jezelf denken, hè? Het is echt genieten hier, dus... Hek in Vrouwtjestaten, een restaurant in het wat hegere segment, klinken tevreden loeren. Alle tafels binnen Joen bezet voor het kriesdiner. Als wij joggen naar vorig jaar en we joggen naar dit jaar, dan draaien we dit jaar meer couverts dan vorig jaar. Natuurlijk, wij moeten er wel om denken. En ik denk dat het mij ieder bedrijf hield. Maar als wij joggen naar dit jaar en het oor jaar, nogmaals, dan hebben wij zeggen dat we daar net les van hebben. Een kwatte voele brand in een appartementencomplex in Drachten zorgde juster voor behoorlijke paniek. De brand ontstieg in een keuken op de tweede verdieping van het complex onder de veranda. In kwatte tijd was het een uitslaande brand. De brandwachtkoersvuur liet wel gauw uitkrijgen. Daardoor was er geen gevaar meer voor het oerslaan naar de andere appartementen. De 2 bewoners konden ook op het tijd uit het appartement komen, dat wel zwiers kan sharen is. De andere appartementen hingen geen skeer, maar er weer wel opscoor. Nou, we zijn aan het ontruimen gegaan en er kwamen zo'n beetje ongeveer 50 mensen op straat te staan. Paniek? Het was in eerste beginsel wel paniek, ja. Dat gilde ik wel even voor de familie van der Wal. Ze woonden ook in het complex, maar wie net thuis. Maar haar fjouwer hoen wel. Ze waren bellen en schrokken dogs wel. Nou, ook eerlijk wezen, maar ik heb even een kwartier net op de voeten staan kent. Want ik kwam finaal door de hoek. Ik ben even een korte rol kwijt. De meeste bewoners konden gauw weer naar haar wenning. Waarom? Nou, de correcte oorzaak van de brand wordt nog verder onderzoek dienen. De directie van het Olympisch Stadion in Amsterdam is not amused door het feit dat ringen bij het Olympisch Stadion stellen binnen. De ringen binnen naar alle gedachten mijn naam troch een Frieske oud-Iersploeg. Op het plak van de ringen stiet nou een boert met een tekst die het lieken te verwijzen naar het plan voor de bouw van een Nijtialf op het Jereveen. De directeur is net blij met het verhaal. Heel erg vervelend en vindt ook dat je niet aan een monument moet komen. En zeker niet als het historisch erfgoed is. Dus ja, dat vind ik simpel. Het is niet de bedoeling dat de ringen van een gebouw worden gehaald. Hokker Frieske oud-Iersploeg de ringen krijgt mijn naam hebben zo is nog net bekend. De kriesdagen zorg je traditioneel voor drukte in de provincie. Na het kriestmeal of de kerkdienst gaan mensen de tweede kriesdag op uit. Duizenden struinen in Ljouwen te rommelmerk in het WTCA, oren die in een kriestkuier, Bigeliks in Sint-Niek, dat voor de 8e keer op Riegen meer dan 1200 mensen een route van 6,5 kilometer doen.
mij, door alle christen mij, als ze tenminste thuis binnen. Ja, hè? Ja. Iedereen kan met elkaar praten, geweldig en goed zijn. Nou, dit is geweldig. Niet met elkaar kan je praten over met elkaar. Dit is hartstikke mooie dingen daarvoor. En de kilo's slenen direct nog? Ja, maar die hekken lijst van, dat valt mooi. Ja. Nee, ik beweeg dat goed nou. Maar je moet net naar die wijnboulevard. Ik was alleen maar heel. Je zit in de natuur, je snijdt weer lekker het zuivere Friesland naar binnen. Is dit leuk? Ja, dit is leuk. Leuk tijdverdrijf. Je maakt toch wat? Ja, je moet toch wat. Dan moet je eerst al €3,5 intree betalen en dan moet je jezelf nog een keer vermaken. Dus... Maar je betaalt je om morgen in rommel te beginnen. Inderdaad, ja. Maar ja, het is wel leuk hoor. Nou, gewoon even struinen. Struinen. Nee, toch? Wat moet je anders op tweede kerstdag? Krieskuieren misschien? Nee. Ik kuier hier er al. Dus... Ze hebben het er maar druk mee. Overal binnen legale en illegale stewarders in Friesland dwaanden met hitlisten en muziekmarathons. Tussen de platen terug wordt er feest viert en geld inzamelen voor goede doelen. Like als hier in Tjom. Zo'n 3 jaar stuurt het zogenaamde Christium legaal uit van een plaats. Al jaren voor een goed doel. Deze keer voor de stichting Samen Uit. Nou, we zijn een stichting die activiteiten organiseert voor mensen met beperking. Dus dat kan gedragsproblemen zijn, maar ik de zwaardere gehandicapten. Dus eigenlijk hebben we een hele brede doelgroep. Deze dagen staat in het teken van de muziek. Dit weekend begon de top 2000 op Radio 2 en astronaut André Kuipers joeg vanuit de Romte het startschot. En de top 2000 begint dit jaar met het nummer Toren van Natalia Imbruglia. Bij Omroep Friesland is altijd de top 100 en in Tjom draait men 24 uur dijs muziek op fysiek. Moet ik hier een mooi verzoekjes lezen. Dus ik heb er een Rateli. Zo wie de eerste van Ietsen. Op plaats van Lietse Hille. Tsaggy Boom Boom. Er zijn een aantal verschillende populaire platen, maar het is voornamelijk toch de band Hoenekop die heel erg populair is bij ons. 3 koppels van 2 DJ's draaien deze week dag en nacht. Zo, een beetje rustig rondwaan en net een gek met de alcohol. En gewoon je rust pakken. Eitje, om het zo maar eens te zeggen. En dan is het nijs van deze tweede kriesdag 2011. Morgen ben we er weer maar nijs. Nou dadelijk naar het Waberjochtkistje en naar een Kriestvolkoper. Opnames van een Kriestconcert in de Gruttekerk in Haas. En ik wens je nog een heel noffelijke jonta. Doeg!